Het tilt op van de hoen en harden baasjes hier bij Appelskeer. Op deze boetenplaats wordt het net op prijs gesteld, had je een bulte vuurwerk aansteken. En die rest wordt wat jaren. Ja, dat is voor haar gewoon lekker. Ze is ontzettend bang. Want als ik boem, knal, spetter zeg, dan wat zegt de hond dan? Dan is ze weg. En als ze nog aan de lijn zit, dan gaat ze heel hard blaffen, maar zij is echt zo bang. Dus het is voor ons echt, ja, zeg maar echt de reden dat we hier zijn. En het is zo mooi stil hier. Dat we zijn hier volgend jaar weer terug, als het goed is met haar. En Salikos, deze dame uit Den Haag, bent er hield iets meer. Ze weten zeker bij de receptie. Toch de jaren heen het hem dat zou ontwikkelen, dat het ik van moele op moele reclame, meestal zei het werd zien een koor van er is een park van dat dus eigenlijk geen vuurwerk aanstutsen wordt of een heel iets beetje zie vuurwerk. En dan bij Vakkar, ik nog voor op een parkeerplaats hier bij de receptie, tussen de huizen. Dat is wat gevaarlijk, want we hebben een heel soort bungalows met ruitendakken. En ja, dat is te riskant natuurlijk. Maar er binnen vanzelfs altijd een doelraken die het net laten kennen. Hierbij hij gebouwd hem is en bloot het heerlijk rijstig. Daar hij geen borrelje. De gasten komen een keer omdat het vuurwerk vrij is en daarom tegen geschikt voor hoen. Ik ben Lintje. Lintje. Ja. Je bent Lintje. Ja, Lintje hè? En u bent? Ik ben Godelieve. Godelieve Smelt. En u bent? En ik ben Elisabeth. En waar komen jullie vandaan? Uit Riet. Rieën. Rieën. Mooie dorp Rieën. Rieën. Maar, En waarom hierheen? nou, omdat het hier lekker rustig is. Want Lintje kan niet tegen al die knallen. En zeker niet van die bussen die ze afknallen. Dus wij komen hierheen omdat Lintje heel graag het stil heeft. En dat hield verstik voor deze zwan.